Hoi en wat superleuk dat je weer kijkt naar een nieuwe vlog. Ik neem je weer mee in de winkel. En de vorige vlog had ik een leuke vlogaanbieding. Zoals ik al zei, komt dat nu in elke extra vlog komt een leuke vlogaanbieding. En die werd heel goed ontvangen, want er was heel snel uitverkocht. Dus vandaag doe ik aan het begin van deze vlog een leuke vlogaanbieding. Dus heb je er zin in, doe alvast een duimpje omhoog en kijk gezellig mee. En omdat hij de vorige keer zo goed ontvangen was, de vlogaanbieding heb ik het trouwens over, ik praat zo weer verder. Heb ik besloten om het deze week in deze vlog meerdere te doen. Dus verspreid over de hele video. Dus blijf vooral kijken, want ik heb echt heel veel leuke ondergronden die jullie denk ook heel erg leuk vinden. Dus ik begin met de eerste. Die hebben we ook al als DIY video gehad. Die staat nog in de aanbieding. Dus je kan hem ook als compleet pakket bestellen. Maar nu heb ik hem anders opgemaakt. En ik heb hem volgens mij al even laten zien. En dat is deze. Ik laat hem zo even dichterbij zien. Dat frame kan je nou los bestellen. Want ik heb ze extra bijbesteld. Ze zijn er vorig jaar echt razendsnel gegaan. Ik heb dat heel veel verkocht. Maar ik kon ze nog weer bijkrijgen. En het is een heel mooi teak houten. Of ik weet eigenlijk niet of het teak hout. Mango hout lijkt het eigenlijk wel. Maar het is in ieder geval heel zwaar van kwaliteit. Met mooie industriële houders. Ook leuk om gewoon kaarsjes op te zetten. Met advent is die leuk. Met voorjaarsbolletjes is die leuk. Je kan echt alle kanten mee op. En dat maakt het frame zo ontzettend leuk. En qua kwaliteit is het gewoon echt fantastisch. Dus dit is de eerste aanbieding in deze vlog. En ondertussen ben ik aan het mengen voor de winkel. Want ik heb geen boeketje meer staan. Ik heb hier al een mooi structuurboeketje. En hier al een mooi plukboeket. Kijk die heliconia. Hoe gaaf. Echt heel apart. En met dat bamboe maakt ze ook heel erg apart. Dus ik meng ondertussen gewoon lekker verder. Ik vroeg me trouwens af of jullie het leuk zouden vinden als er weer een keer een saleshop blog online komt. De vorige keer heb ik het met al die frames gedaan. En daar heb ik toevallig ook wel weer veel frames waar net nog eentje van is. Dus ik denk het is misschien wel weer leuk om dat weer samen te voegen in een saleshop blog. Laat eens even hieronder weten of jullie dat leuk vinden. Ik ben ondertussen bezig met het vullen van onze webshop. Of allerlei dingen weer aan het toevoegen. En mijn vraag is eigenlijk ook aan jullie. Mis je iets in onze webshop? Wil je iets zien in onze webshop? Heb je van bepaalde dingen zoals vaccineglaasjes, ondergronden, bloemschikmaterialen, wat dan ook. Wil je graag iets meer zien in onze webshop aan losse dingen? Laat eventjes in een reactie weten. Want ik ga de komende tijd de webshop helemaal verder vullen. En als ik weet wat jullie leuk vinden, dat vind ik natuurlijk, is het natuurlijk even goed om te weten. Dus laat dan eventjes in een reactie weten en dan kan ik daarmee aan de slag gaan. En daarnaast vertelde ik ook al dat ik steeds meer aanbieding ga laten zien. Maar dat ik jullie ook meer meeneem van wat we het gaan toevoegen in onze webshop. Want dat is natuurlijk gewoon heel erg leuk. Omdat we natuurlijk heel veel in onze winkel hebben. En ik heel vaak de vraag krijg van, goh, staat het ook op onze webshop? Dus daar gaan we veel meer mee aan de slag. Dus laat even hieronder weten en dan kan ik dat voor jullie toevoegen. Morgen, het is ondertussen de volgende dag. En ik heb er overal een zooi van. Oh, ik word eerst gek van mezelf. Dus ik ga eerst even je orders scheppen in het tent. En daarna staat er echt een druk dagje op de planning. Het tankstation moet weer bevorderd worden. Dus ik ga weer veel boeketten en dat soort dingen voor hen maken. De winkel moet eventjes weer vol, want die is weer aardig leeg. Dus ik ga rouwwerk maken. En dit keer is het iets specialer dan anders, omdat het voor mijn eigen oma is. Dus dat is iets meer beladen, maar ik ben wel heel dankbaar dat ik dat mag doen. Dus dat ga ik ook doen. Dat laat ik jullie ook zien. En kijk gewoon weer gezellig mee. Oh ja, en gisteren was de DIY video online gekomen. Die is ook echt super goed verkocht. Waar ik ook weer heel dankbaar voor ben. Maar dan moeten we allemaal ingepakt worden. Dus komt erbij. En ik heb net nog weer een nieuwe video opgenomen. En die is heel leuk. Dat is de eerste paasvideo.
En die heb ik hier. Ik zal hem straks even wat beter laten zien. Oh, ik ben wat chaotisch. En dat is deze met een teakhouten schaal en een ei. En heel mooi natuurlijk. Echt een heel leuk stukje waar ik heel tevreden over ben. Dus nou, ik ga gauw aan de slag. En ja, we zien vandaag alweer hoe het allemaal gaat. Ik ga eerst even beginnen met wat toefjes mengen. Ik vind het altijd leuk. En zo voor het weekend is het natuurlijk ook leuk om te krijgen. Als je bij iemand op de koffie gaat. En ik maak nou even wat bonte toefjes met allerlei kleurtjes. Ik vind het ook leuk nu. Kijk die ranonkel trouwens, jongens. Super mooi. Het waait, jongens. Ze voorspellen voor het weekend ook heel slecht weer of storm. Echt verschrikkelijk. Ik hou hier echt niet van dit week. Ik weet niet of jullie dat ook hebben. Hè? Maar ik blijf maar controleren of alles nog buiten staat. Maar ik heb het aardig stabiel opgezet. Laat me zeggen dat het wel tegen een stoortje kan. Maar toch, het is echt heel raar weer. Ben jullie het hele land door? Het is vandaag donderdag. Het is donderdag. Dus de donderdag voor dat jullie deze vlog online kijken. Dus ik ben benieuwd of bij jullie ook zo gek weer is geweest. En ze voorspellen voor dit weekend ook echt heel erg stormachtig weer. Niet fijn. Dan had ik hier ook echt een schallaksblad. Ik krijg trouwens heel vaak de vraag of ik afbind met touw of elastiek, maar ik bind altijd af met touw. Ik vind touw veel mooier en luxe staan, het snijdt niet zo in de bloemen. Dus ik bind eigenlijk nooit af met elastiek. Gauw een kopje thee en dan ga ik beginnen met het rauw stuk. Ik ga een rauw hart maken. Ik maak dat namens de kleinkinderen. Dus ik ga beginnen met een rand te maken van galaxblad en daarna steek ik hem helemaal op. Het wordt helemaal een hart in wit-groen tinten, maar wel wat fijntjes en lief opgestoken. Dus ik ga beginnen met galax aan de buitenzijde en dan rozen, gipskruid. Ik denk ook zo de windlelies. Maar dat ga ik straks even kijken. Dus ja, ik laat jullie zien hoe ik dit ga maken. Vraag hoeveel bloemen er in een hart gaan. Het ligt natuurlijk aan de diameter. Maar wel eventjes voor het idee. Ik heb nu nog maar één rij gedaan. En ik ben al zo'n 40 roosjes verder. Dus er gaat altijd heel veel. Dan kijk je gauw op. Gaat heel veel rozen in een hart. Omdat je het best wel compact steekt. Tenminste, ik steek hem best wel compact. En dat vind ik toch wel echt het mooiste bij zo'n hart. Omdat je straks die vorm er dan gewoon heel mooi in krijgt. Ik heb nu de eerste rij gedaan en vanaf hier werk ik langzaam naar binnen zodat je mooi die bolling krijgt.
rusten bloemen iets verder uit elkaar. Niet heel ver, maar wel een klein stukje verder uit elkaar. Omdat ik straks ook nog wat andere materialen erbij tussen wil. Maar ik heb de onderste rij wel strak op elkaar gedaan. Omdat je dan daarmee die hele mooie basis krijgt. En dat je niet van een zijkant tegen het oase aankijkt of tegen het frame aankijkt. En je hebt die vorm dan gewoon heel strak erin straks. Met meer dan 100 rozen in. En wat ook belangrijk is als je een hart gaat opsteken, dat je goed kijkt naar welke kant de knop eigenlijk heen wijst, omdat die bepaalt hoe jouw vorm in het hart erin komt te zitten. Ik ga jullie even laten zien hoe het tot nu toe is en dan ga ik hem opvullen met verdere bijmaterialen. Oké, hij is klaar. Het is toch iets meer beladen. Of beladen. Ik blijf maar weer bezig. Maar goed, hij is klaar. Ik ben echt heel tevreden. Hij is echt super mooi en luxe geworden. Ik heb hem jullie net al laten zien. En ja, hij is gewoon goed. Maar omdat het dan voor jezelf is, dan... Ja, ik doe het toch altijd tot in de puntjes hoor. Voor wie het ook is. Maar je blijft er maar mee bezig. Ik ga gauw pakketten inpakken. Want ik ben er nu ook langer mee bezig geweest dan ik erin had. Ik ga pakketten inpakken. Weer door naar het volgende. Hoort er ook bij. Goedemorgen, het is weer een nieuwe dag en ik ga buiten. Het is heel koud trouwens, dus ik heb een dikke jas aan. Maar voor ik het vergeet te zeggen, mocht je geen Facebook hebben, deze week hebben we ook een sale week. Dat betekent dat er elke dag heel leuke aanbiedingen komen, online komen op onze website. Dus hou onze website vooral in de gaten, zou ik zeggen. Het wordt altijd wel gemeld op Facebook en ik meld het eigenlijk ook altijd op wel op YouTube. Dus... ja, mocht je dat leuk vinden, zou je daar even tussen kunnen kijken. Als je wat leuks wil scoren voor echt leuke prijsjes. Het zijn allemaal een beetje restanten van ondergronden. En dan heel sterk afgeprijsd. Dus naast de aanbiedingen wat ik deze week laat zien, heb ik daar ook leuke aanbiedingen. Ik ga gauw buiten zitten. Ik heb vandaag hulp, want het is voorjaarsvakantie. De dames, mijn meiden, die helpen me deze week. En gauw aan de slag. Zo, ik wou vandaag wel heel veel bloemstukjes laten zien, maar de werkelijkheid is eigenlijk alles wat hierachter staat. Inpakken, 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 want er is massaal door jullie vanmorgen nog besteld. En er is dus heel veel, gaat nu straks nog weer op de post. Gelukkig had ik goede hulp van mijn sterren. Hè? Heel erg blij mee. Was gezellig vandaag, toch? Ja. Ja, goede hulp. Gaan Lieke zo graag ophalen. Ja, we gaan die Lieke ophalen. En een pakketje wegbrengen. Wat? En een pakketje wegbrengen. Ja. Wat zeg jij ervan, Bloem? Wat zeg jij ervan? Ja, veel te veel, hè? Veel te veel pakketjes. Veel te veel pakketjes. Ik zou jullie nog eventjes weer een nieuwe vlogaanbieding en een leuk bloemstukje laten zien. Ik ga aan de slag met dit mooie frame. Er zitten flesjes vast in. Het is echt heel erg leuk om mee te werken. En ik weet dat jullie ook van dit soort ondergronden houden. Dus ik denk, ik ga er even wat leuks van maken. En dit is dan ook de vlogaanbieding die ook op de webshop komt. Dus mocht je hem willen shoppen, dan kan dat voor een hele leuke prijs. Dus ik maak er even wat leuks van in het thema van voorjaar.
Nou, ik ben nu in de winkel en ik kreeg speciaal bezoek. Deze mevrouw komt vanuit Almelo speciaal hier naartoe. Ze keek er al een hele week naar uit. En ze vond het heel leuk om eventjes op de video te komen. Even alles weer in de rollator. Ja. En we hebben net al even een foto gemaakt. Ja, ik voel me al een beetje vereerd. Maar laatst komen er steeds meer vaak. Dus ik doe even aan deze kant, ja, anders zou ik zo'n zon. Maar de laatste tijd komen steeds meer mensen in de winkel om te komen kijken. Maar een trouwvolger, hè? Ja, zeker weten. Ook filmpjes, dus het alles uit het hoofd. Dus echt super. Ik vergeet je nooit, altijd. Nou, heel erg leuk. Dus ja. We gaan nog eventjes hier een rondje doen. En ik zei ze wel heel graag eventjes op de video. Hartstikke bedankt. Ja, u ook bedankt. Heel erg leuk. De sale gaat heel erg hard deze week. Er zijn ook heel veel bestellingen in het pakket. Zijn net de deur weer uit. Maar ik kreeg nog heel veel vragen. En hier had ik heel veel van nog op voorraad staan. Dus ik denk, ik laat het toch nog even aan jullie zien. Ik weet niet, als jullie deze vlog kijken, hoeveel er nog van zijn. Want ze gaan wel heel erg hard. Dat is namelijk deze flash frame. En ik wou hem eerst voor een DIY pakket. Maar ik denk, het is gewoon een hele leuke aanbieding. Dat is deze. En de vraag is eigenlijk, wat ik heel veel krijg, is dat hij ook los van elkaar kan. En dat kan. Dus je kan er echt een bloemstukje in maken. Je kan het onderstel loshalen van... het bovenstel loshalen van het onderstel. Dus je kun je echt een heel leuk paarstukje in maken. Dus mocht je dat nog leuk vinden, kan je even kijken bij de aanbiedingen, bij de speciale aanbieding, of die er nog is om te bestellen. Het is natuurlijk ook leuk om echt iets van een vogelnestje of zo in te maken. Dus ik hoop dat jullie weer een leuke vlog vonden. Het was een diverse vlog, een volle vlog met ook wat verdrietig werk. Maar goed, dat hoort ook bij mijn werk en ik ben dankbaar dat ik dat gewoon mag doen. Net dat leuke bezoek. Ik word er wel heel vrolijk van als jullie langskomen. Soms word ik er nog wel een klein beetje ongemakkelijk van. Want ik doe gewoon wat ik leuk vind en dat deel ik met jullie. Maar ik vind het heel erg leuk om te zien dat jullie daar zo enthousiast over zijn. En dat jullie met mij delen. Dus dankjewel daarvoor. En ik hoop dat jullie een leuke vlog vonden. En je kan naar www.ulnijmermis.nl voor de vlogaanbiedingen van deze vlog. En dan zien jullie mij in de volgende DIY video weer. Dankjewel en tot de volgende keer. Doei!